Als je van vagina's houdt, dan hou je ook van schaamhaar. Heel veel mensen houden helemaal niet van dat haar daar. Mijn man bijvoorbeeld. Die had er een bloedhekel aan. Hij vond het een vieze warbel daar beneden. Dus ik moest me van hem scheren. Als ik dat gedaan had, dan was mijn vagina helemaal bol en bloot. Het leek alsof daar een soort stoppelbaard zat als wij vreeën met elkaar. En een jeuk. Het is hetzelfde als bij een muggenbeet. Je moet eraan blijven krabben. Dus ik stond helemaal in brand. En ik had overal vuurrode pukkels. Nou ja, op mijn vagina dan. Maar ik besloot om me nooit meer te scheren. En mijn man? Die ging vreemd. Dus we gingen in huwelijkstherapie. En daar vertelde mijn man dat hij vreemd ging omdat ik hem niet seksueel wilde behagen, want ik wilde me niet scheren. Die therapeut was zo'n tuchtige Deutsche. Ze had een strenge bril op, de haar strak achterover in een knoet. En terwijl ze ons met een ijzige blik aankeek, bitste ze ons haar vragen toe. En als wij haar dan antwoordden, dan knikte ze heel meelevend. Ach zo! Ze vroegen mij waarom ik mijn man niet wilde plezieren. Ik zei omdat ik het vreemd vind dat ik me voor hem moet scheren. Bovendien, ik ga me helemaal een klein meisje voelen. Ik ga zelfs op een babytoontje praten. En dan die jeuk. Dat huwelijk is een compromis. Oh, dus als ik doorga met scheren, houdt dat vreemdgaan van mijn man op. Heeft u meer ervaring met dit soort probleemgevallen? Vragen, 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 zei ze. Dat vertraagt het proces. Ik moest me maar gewoon aan hem overgeven. Tja, dat was even slikken. Maar goed, we gingen naar huis. Thuis aangekomen wilde mijn man meteen beginnen met scheren. Als zijn kind zo blij was, hij, alsof hij een prijs had gewonnen. Oké, ik in bad. Beide benen over de rand, want hij ging mij scheren. Het druppelde bloed in de badkamer, maar had niets in de gaten. Als een blind paard ging hij door en hij werd al opgewonden en opgewondener. Hij drukte zich tegen me aan en toen hij in me kwam, deed het zo'n pijn aan mijn blote, bolle vagina. De bescherming was weg, er zat geen dons meer. Toen besefte ik dat haar zit daar niet voor niets. Het is hetzelfde als de blaadjes om een bloem, de tuin om het huis. Als je van vagina's houdt, dan hou je ook van schaamhaar. Eén kan niet zonder het ander. Die twee horen bij elkaar. En bovendien, mijn man bleef gewoon vreemd gaan.